Ja, vrienden, kijk uit, want voor je het weet ben je een racist. Ja, want er is een soort racisme, razzia, is er aan de gang. Iedereen is aan het doorslaan. Het lijkt wel een nieuwe hobby, het doorslaan. Kijk naar zo'n John Cleese, die arme John Cleese. Die krijgt ineens, hup, stickertje opgeplakt, racist. Want in de beste comedy-serie ooit gemaakt, Fawlty Towers, daar staat dan een oude generaal. Die gaf dan allerlei racistische teksten om duidelijk te maken hoe sommige mensen dachten en zich gedroegen. En iedereen snapte dat toen. Het was een uitvergroting en een overdrijving van wat er aan de hand was toen in Engeland. Iedereen begreep dat, eind jaren 70. En nu ineens snapt niemand dat meer. Nee, 40 jaar later zijn we in één keer heel veel dommer geworden of zo. Onbegrijpelijk. Ja, want hoe zit het dan met Jacobsen en Van Es? Ja, die hebben ook allerlei dingen gezegd die dan zogenaamd nu dan niet meer door de beugel kunnen. Hé, maar dat is toch flauwekul? Jacobsen en Van Es, die hielden ons gewoon de spiegel voor. Van mensen met fout gedrag en met foute teksten. Heel simpel, heel simpel. En dat snapten we allemaal en dat begrepen we allemaal. En dan gaan we nu in één keer die teksten van Jacobsen en Van Es, die gaan we letterlijk nemen. En dan ineens ook een soort stickertje opplakken van dat was toen racistisch. Archie Bunker, nog zo één. Ja, wat heeft die niet allemaal gezegd? Ja, over de donkere medemens. Verschrikkelijk allemaal. En iedereen moest er toen om lachen, want iedereen begreep hoe dat zat. Het was een uitvergroting zoals conservatief Amerika dacht. En nu gaan we dat in één keer allemaal op een weegschaaltje leggen, al die woorden. Nou ja, dat is toch te gek voor woorden. En dan die NPO. Dat stelletje meelopers. Die gaan nu ineens satirische programma's tegen het licht houden. Nou ja, zeg. Stel je voor, ze pakken mijn programma. Stel je voor, ze gaan in Pisa en weet ik veel. Gaan ze zitten grasduinen. Weet ik veel wat ik vroeger allemaal gezegd heb. Ja, en dan ineens, dan vinden zij dat niet meer kan. Wat er toen gezegd is. En dan, voor je het weet, ben ik ook een racist.